Een hele goede morgen. Wij zijn hartstikke druk op zoek met ons onderzoeksteam van deskundigen naar het adviesrapport. We gaan vandaag de Big Six spotten, want die willen we zien. En als we ze zien, dan gaan we het jullie uitleggen. Dan gaan we er allemaal wat over vertellen. Ik ben met een groep van deskundigen. We zijn hard aan het zoeken en we gaan dit voor jullie doen. Trends en ontwikkelingen. Op dit moment spelen er een aantal trends in de koffiebranche. To go is de eerste trend. Mensen zijn tegenwoordig altijd onderweg en halen daarom even onderweg snel een kopje koffie. De tweede trend is versheidsgarantie. Het is een trend om gezonder te gaan leven en dus willen mensen precies weten wat er met een product is gebeurd en wat erin zit. Als laatste heb je nog social media. Tegenwoordig doet iedereen er wel aan. Daarom is het dan heel belangrijk voor Zidaf Koffie om reclame te maken via social media. Zo kunnen ze laten zien wie ze zijn, wat ze doen en hoe alles in zijn werk gaat. Jongens! Jongens! Ja? Beetje stil zijn! Maar ik zie de succesfactoren! Oh ja, daar! Elk bedrijf heeft met concurrentie te maken op de markt en zo ook Giraffe Koffie. In de succesfactoren wordt beschreven wat de succesvolle factoren zijn om zich te onderscheiden met de concurrentie en waarom de klanten blijven terugkomen. Een van de belangrijkste factoren is de versheid. Bij een bestelling van koffie door de klant staat deze niet al op een plank in een zak klaar, maar wordt het vers gebrand na de bestelling. Zo heeft de klant niet alleen de juiste hoeveelheid superverse koffie, maar ook het gevoel van exclusiviteit dat het speciaal voor hem of haar gebrand is. Een andere succesvolle factor is dat bij het leveren van een bestelling of op aanvraag er altijd advies aanwezig is vanuit Giraffe Koffie door een enthousiast en ervaren team met vele kilometers in de koffiewereld. Met onder andere deze kennis in huis en verse producten kan Giraffe Koffie zich onderscheiden van de concurrenten en zijn ze mede door deze factoren succesvol geworden. Hey, kijk, daar! Dan ben ik 5 prachtige modellen van Porter! Hoe zeg je? Inderdaad! Wij hebben ieder individueel het 5-krachtenmodel ingevuld hoe het voor Giraffe Koffie BV van toepassing is naar ons idee. Deze 5 bestanden hebben we vergeleken en vervolgens tot 1 bestand verwerkt. De uitkomsten per factor van het bestand zie je in de bovenste afbeelding. Ook hebben wij deze gegevens met de uitkomsten van het 5-krachtenmodel vergeleken dat Giraffe Koffie BV zelf heeft ingevuld. Zoals je kunt zien zijn er geen grote verschillen tussen de 2 afbeeldingen. Wij hebben bij alle vragen van het model ongeveer dezelfde uitkomsten op 2 stellingen na. Wij vinden namelijk dat er een neutrale kans is op kleine tegenacties, bijvoorbeeld prijzenoorlogen, van bestaande aanbieders, terwijl de onderneming zelf vindt dat er hier juist een zeer grote kans op is. Ook vinden wij de markt totaal niet internationaal gericht, omdat Giraffe Koffie BV zich alleen in Rotterdam en omstreken vestigt en nog geen afnemers in het buitenland heeft. De onderneming heeft hier daarentegen zelf neutraal ingevuld. Nou, de uitkomsten zijn redelijk laag. Alle factoren zitten onder de 5. Dit betekent dat wij concluderen dat de branche waar Giraffe Koffie BV zich in bevindt redelijk aantrekkelijk is. Jongens, we moeten richting het zuidwesten, het Abelmodel. Kijk, daar loopt ie. Oh, het Abelmodel. Bij Abelmodel hebben we Giraffe Koffie in kaart gebracht. Zoals er te zien is, voldoet Giraffe Koffie al voldoende op elk gebied. Ze leveren verse koffie en dit leveren ze dan vooral ook aan de horeca. Ook wordt er geleverd aan particulieren, maar hier kan nog beter op ingespeeld worden. De koffie wordt gebrand met de nieuwste machines en er wordt binnenkort een nieuwe branderij geopend in Schiebroek. Zoals er te zien is, valt het onderdeel apps net buiten het model. Dit is omdat Giraffe Koffie al wel gebruik maakt van social media, maar hier nog veel meer mee gedaan kan worden. Door meer gebruik te maken van social media bereik je meer particulieren. Dit komt later nog terug in de aanbevelingen. Oké jongens, we hebben 4 van de Big Six gehad. We moeten nog het Accenture-model met de financiële feiten. En de aanbevelingen, de laatste van de Big Six. Ja, die laatste. Ja. Ja. Nou, op zoek. Kom. Still is.
Kijk daar, het accentiemodel met de financiële feiten. De korte termijn wordt aangegeven aan de hand van de current ratio. De current ratio geeft aan of het bedrijf met zijn liquide middelen het korte vereningsvermogen af kan betalen. Giraf Koffie is niet liquide en kan niet hun kort vereningsvermogen afbetalen. De lange termijn wordt aangegeven aan de hand van de rentabiliteit eigen vermogen. Voor Giraf Koffie is, zoals u kunt zien, de lange termijn financiële gezondheid verbeterd. Dat wil zeggen dat het bedrijf winst heeft geboekt en dat het lange termijn vermogen dus in orde is. Concluderend kan gesteld worden dat Giraf Koffie een middenmoot is in vergelijking met de concurrentie. Zij zitten in het kwadrant met mogelijkheden en verbeterpunten. Giraf Koffie verkeert een bijzondere situatie, te weten dat normaal gesproken de korte termijn in orde moet zijn, wil de lange termijn ook kloppen. Het is Giraf Koffie aan te raden om de korte termijn in orde te brengen, zodat zij over meer liquide middelen beschikken en beter in staat zijn hun kort vereningsvermogen af te betalen. Dit kunnen zij doen door de debiteuren terug te dringen naar minimaal, door de krediettermijn te verkorten. De voorraad van Giraf Koffie bevat ongeveer 6 keer het eigen vermogen. Zij kunnen de voorraad verkopen. Immers verkochte voorraad zegt zich om in liquide middelen. Feiten, liquiditeitkengetallen. Giraf Koffie scoort met liquiditeitkengetallen lager dan de twee concurrenten. Dit betekent dat Giraf Koffie minder liquide is dan hun concurrentie. Giraf Koffie heeft wat de quick ratio betreft een beter resultaat geboekt. In 2015 heeft de current ratio een klein groei geboekt van 0,09, terwijl de concurrentie dat in datzelfde boekingsjaar heeft ingeleverd op de current ratio. Concluderend kan gesteld worden dat Giraf Koffie met de liquiditeitkengetallen lager scoort dan de concurrenten, maar toch hebben zij op alle vlakken in 2015 een beter jaar weg, aangezien zij op alle onderdelen winst hebben geboekt. Rentabiliteitkengetallen. Giraf Koffie heeft een laag interestvermogen en betaalt dus weinig interest over het vreemd vermogen. Daardoor kunnen zij meer winst boeken. Meer winst zorgt ervoor dat de rentabiliteit eigen vermogen zal stijgen. Concluderend kan gesteld worden dat de rentabiliteit van Giraf Koffie vanaf 2013 tot en met 2015 gedaald is. Dit houdt in dat Giraf Koffie minder rendabel is dan 2013. Hé, hey, daar is nummer 6. De aanbevelingen. Op basis van de uitkomsten van de verschillende modellen en factoren kunnen verschillende aanbevelingen worden gedaan voor Giraf Koffie. Om in te spelen op de huidige trends zou Giraf Koffie een winkel kunnen openen of een samenwerkingsverband aan kunnen gaan met een winkel. Hierdoor gaan zij mee met de to-go-trend. Uit het vijfkrachtenmodel van Porter blijkt dat de rivaliteit tussen bestaande concurrenten het hoogst scoort. Dit betekent dat Giraf Koffie zich moet blijven onderscheiden van haar concurrenten. Momenteel verkopen ze haar merchandise en de benodigde tools via de webshop om zich te onderscheiden. Ook deze merchandise en tools zouden verkocht kunnen worden in een winkel of bij een samenwerkingspartner. Naar aanleiding van het Accenture-model kan geconcludeerd worden dat de financiële status op korte termijn nog niet voldoet aan de criteria. Wij raden aan om de debiteuren terug te dringen naar het minimaal. Dit kunnen zij terugdringen door het krediettermijn te verkorten. De voorraad van Giraf Koffie bevat ongeveer 6 keer het eigen vermogen. Door de voorraad te verkopen wordt het bedrijf meer liquide. Zo jongens, dat was mijn dagje wel. Het is nat, het regent, ik heb het koud. We hebben ze alle 6 gezien, maar eigenlijk ben ik er wel een beetje klaar mee. Ja. Zullen we lekker een kopje koffie gaan drinken? Maar waar is Giraf Koffie? Doen we. Tijdens de safari zijn de deskundigen de Big Six tegengekomen. De Big Six bestaat uit trends en ontwikkelingen, de succesfactoren, vijfkrachtenmodel van Porter, het Abel-model, het Accenture-model met financiële feiten en de aanbeveling. De deskundigen hebben de verschillende onderdelen onderzocht en naast elkaar gelegd. Hierdoor hebben zij de volgende overeenkomsten kunnen vinden. Het vijfkrachtenmodel van Porter komt overeen met de aanbeveling. Concurrentiestrijd scoort het hoogst in het vijfkrachtenmodel van Porter. Dus moet Giraf Koffie zich blijven onderscheiden van de concurrentie. Dit wordt ook omschreven in de aanbeveling. Zowel trends en ontwikkelingen als het Abel-model behandelen apps en social media. Door deze middelen kunnen zij snel een groot publiek bereiken.